prijs ik mij gelukkig in ons midden te hebben onze gouverneur van Limburg, de vertegenwoordiger van Hare Majesteit de Koningin in onze provincie. Ik wil verder danken de commandant van deze kazerne, de luitenant-kolonel De Vries, een woord van dank aan de commandant van het 42e Panzerinfanteriebataljon, de luitenant-kolonel Tommaso, die vandaag deze parade aanvoert en die ook spontaan en direct genegen was om op deze wijze met een van zijn compagnieën de muziek der Limburgse jagers en ons trotse vaandel deel. Ik heet welkom de deputaties van onze Indië-bataljons. Ik heet welkom de kolonel van Diepenbrugge. Ik heet welkom als hoogst aanwezige van de Limburgse jagers, de luitenant-generaal Berghuis. Ik heet welkom als oudste regimentscommandant de brigade-generaal Antoni, de stichter van ons regiment, die op zijn 83ste leeftijd nog steeds voor ons zeer actief is. Mobilisatie. We beginnen met het dodenappel van het 2e bataljon, 13e regiment infanterie, soldaat P. Vellinga, soldaat J.L. Welsen, soldaat J.M. Burgers, sergeant P.J. Gerard, soldaat W. Zwagers, corporaal H. van den Berg, soldaat J. Souwen, soldaat W. Lichthart, soldaat eerste klas G. Spoor, soldaat J.M. Bertram, corporaal J.H. Wink, J. Leistra, W. Kat, soldaat der eerste klasse G.M.L. Janissen, sergeant N.A. van Dijk, soldaat G. Vos, soldaat A. van Rozenbeek, corporaal J.L. van Aarden, soldaat P.C. Jonkman, sergeant H.J. Kwaring, soldaat H.A. Prenger, corporaal J.A. Broos, sergeant P.G. de Koning, soldaat J.W. Seelen, soldaat P. van Rossum, van A. Poesen, soldaat A. van der Vliet, corporaal J. Douwsma, soldaat M. Baks, soldaat R. Jansma, soldaat J. Aertsen, soldaat eerste klas H. van Amstel, soldaat P. van Poelgeest, soldaat A. Verlaan, soldaat H. Thomas, soldaat F. en Gunnewiek, corporaal J. van Poortvliet, soldaat W. Bankersen, soldaat H. Lovink, sergeant I. Smit, soldaat H. Boerboom, soldaat eerste klas J. Hoeve, soldaat J. Schorel, soldaat J. Jonker, soldaat N. Nijholt, soldaat J. Ursen, soldaat eerste klas A. Groot, van het 6e bataljon 2e regiment infanterie, soldaat P.H. Dinks, soldaat J. Meersman, soldaat M. Pardoel, soldaat P.L.A. Schumans, soldaat G.H.G. Hekmans, soldaat G.G. Mulders, soldaat eerste klas G.P.H. Verhagen, soldaat H.J. van Dijk, sergeant J.J.H. Hoeben.
voor te bereiden, heb ik natuurlijk moeten herlezen de geschiedenis van ons regiment. En in het herlezen komt steeds tevoorschijn dat wanneer er spreuken op een vaandel geschreven worden over de door de onderdelen verrichte krijgsverrichtingen, dat deze onderdelen dit tot eer strekt en dat zij daarop trots mogen zijn. Welaan, Limburgse jagers, of u nou oorlogsvrijwilliger bent geweest, dienstplichtige of beroeps in het voormalige Nederlands-Indië, aan u de eer om met trots te mogen constateren dat de taak die u in Indonesië, in het huidige Indonesië, hebt vervuld, beloond zijn door Hare Majesteit met de opschriften op ons vaandel West- en Midden-Java 1946, 1949, Sumatra 1949. En ik ben met u trots dat wij deze opschriften op ons vaandel mogen gaan voeren. Commandant, officieren, onderofficieren en manschappen van het regiment der Limburgse jagers en van alle onderdelen die zich daar... Ik ben vandaag graag naar Venlo gekomen. Graag naar Venlo gekomen bij een gelegenheid en van het Limburgse volk met het regiment der Limburgse jagers tot uitdrukking te brengen. Maar ik ben bovendien graag hier naartoe gekomen omdat ik gaarne ingegaan ben op de vererende uitnodiging om tezamen met de generaal, die grondlegger is van dit regiment, de kravatten aan het vaandel te hechten. De kravatten die de herinnering levend houden aan de krijgsverrichtingen in het voormalige Nederlands-Indië. Met velen zijn ze gegaan en ook met grote toewijding en inzet. Misschien is voorwaarde daarvoor dat men 5 jaar welhaast aan de lijve ondervonden moet hebben wat onvrijheid, wat onrecht en wat knechting kan betekenen. Meer dan 120.000 zijn toen gegaan. Alle zijn niet teruggekomen. En u hebt vandaag op een hele zinvolle en respect afdwingende wijze degene herdacht die uit uw midden niet meer teruggekomen zijn en die de dienst aan het land betaald hebben met hun leven. Laat daarom iedereen aan wie vandaag of in de toekomst het vaandel van de Limburgse jagers met de daaraan gehechte kravatten wordt getoond, het hoofd buigen uit respect voor datgene wat degenen die zich achter dat vaandel hebben geschaard in het verleden gedaan hebben in dienst van ons land.